Bij de Triemen is het voornemen om een groot zinnenpark met plak van zo'n 1000 zinnenpanelen deel te lezen. De panelen worden verspreid op 3 locaties. Vanuit het dorp is er een soort weerstand in de plan. 24 mensen gaan een collectief bezwierschrift indienen bij de gemeente Noord-Friesland. Onder oren omdat de vergunning van rechtswegen verleend is. Wethouder Esther Hanemeijer over de situatie. We hadden natuurlijk ook liever gewild dat het niet via rechtswegen verleend was. Alleen wij waren zo zelf al wel zover dat we de vergunning wilden verlenen. Dus daar zit eigenlijk geen verschil in. Het is altijd pijnlijk als het via rechtswegen verleend wordt. Dat is altijd pijnlijk. Dat wil je natuurlijk liever nooit. En dat is ook fout gegaan. Het is bijzonder pijnlijk als je als gemeente zelf de vergunning niet had willen verlenen. Dat is in dit geval niet zo. Het gaat om een bedrijventerrein. Daar kunnen ook kassencomplexen gebouwd worden van een aantal meters hoog. Ik geloof uit mijn hoofd een meter of 5. Dus het gaat om een industrieterrein. En dat maakt dat wij een ruimtelijke afweging zorgvuldig hebben genomen en tot deze conclusie zijn gekomen. Maar we hadden natuurlijk liever gezien dat het niet via van rechtswegen verleende vergunning was, maar gewoon binnen de termijn. Onvreger van de vergunning is ondernemer Romke de Hoop. Zij had ook een zinnenpark in Driessen en wist nog heel neer van de bezwieren in de Triemen. Als ik net weet wat er op de zin is, dan weet ik net wat ik daarvan vinden maat. Ik had in lees mijn gemeente, maar de landschapsarchitect van mij en de landschapsarchitect van de gemeente is er een beplantingsplan kwam dat er dus geen zicht op is. Er lijkt nou ik een bedrijfsbestemming op die locaties. Dus in principe daar mij heel volle. En dat is ik waar met de gemeentes zijn had wie wilde wel om mij werken. Er zijn nou ik al net volle mensen die er uitzicht op haar. Dus dat is in die zin net. En het ben geen hegenparken. De zinnenpaneel is zodanig opzet dat er ruimte tussen komt. Dat er skiën tussen wijzen kunnen. En dat er dus ook mogelijkheid is voor biodiversiteit. Dat er een bloemenmengsel initieerd wordt. Wat dus ik voor bijen, hommels en vlinders weer optimaal is. Dus er zit ik wel voordeel nog voor de buurt. Meerdere inwoners van het dorp binnen 4 van blied met de handelswijze van de gemeente en gaan een actiegroep starten. Ze wonen voor eerst op camera net reageren, maar haren wordt via de Theo Dijkstra liet schriftelijk het volgende weten. De gemeente had je net adequaat handelen, dus het kan net zo wezen dat we nou samen akkoord gaan met zo'n gigantisch zinnenpark in Salietsdorp. We onderzoeken eerst alle mogelijkheden om dit plan te keren. Dus doen we nooit even geen uitspraken die het misschien net handig binnen. Wethouder Hanemeijer over de bezwieren. Dan is het ieders recht om daar een bezwaar op te maken. En dat is ook gebeurd. En ik wacht dat ook even af. Of die gegrond verklaard worden door de bezwarencommissie. En aan de hand daarvan het advies, dat gaan wij heroverwegen. Ondernemer De Hoop had voor de mensen die het park net zitten joggen nog een boodschap. Iedereen die dat vindt, die mij je wil welkomen. En de gemeente had het dus wel bij de wierhaast vergund, brandweerakkoord, huis- en heembeakkoord. En daar is de landschappelijke inpasbaarheid uitgebreid onder orde kwam.